Ares eindigde in de competitie als zesde en had Bobbedat een volle lege budget als de Giants. Dus is de thuisploeg de favoriet. Absolutely, yeah, they are the favorites. They were one of my picks for the championship before the season, and But they are beatable. they are beatable. Do you notice this team is really in a flow? Exactly, that's what they are. They're in a very good flow right now, and you know, it's going to be a difficult game. So it's important that they maintain that self-confidence through difficult parts of these games. And you know, I hope we can keep the game close. But the team's in a really good physical and mental state right now. So anything's possible. Maar na de indrukwekkende overwinning op Eiffel Towers zit Ares in een flow. Piet Miller had een sterk team gebouwd, maar spelers als Daryl Monroe, die doen de basket machtig is. Maar scherpschutter Greg Moore en spelers als Rijn van der Kamp en Bob van der Ende, die het elke week haar nut bewijzen. En lid we Nijkomer Sam Jones van zelfs net verjitten. Maar Bergen op Zoom is een pittige tegenstander, een fysiek sterke ploeg, maar een brede selectie. En in de beginfase had Ares het dreig. Bergen op Zoom rint uit. Hier bij Gleeks een trijpunter van Tyrone Sally. Ze rennen uit naar een grote vastsprong van 22 over. En dat nog heel wijs het eerste kwart. Toch komt Ares nog in het eerste kwart waarom. Maar dit is een mooie alley-oop van Daryl Monroe op een paas van Jones. Greg Moore doet zijn namme de Iceman weer eer aan. Maar een trijpunter. En aan het eind van het eerste kwart is het toch weer 24-21. Maar in het tweede kwart rennen de Giants dan toch weer uit. Arvin Slachter maar de trijpunter. 24-23. En dan de onsportieve fout van Daryl Monroe. Hij jouwt tevens de skizochters Slachter een set. En dat klopt. Maar Monroe is lulk en trochte. Want Slachter naait Ares hier toch wel een beetje. Dat gaat wel heel makkelijk lezen. Dat betekent wel 2 vrije worpen en balbezit de van de Giants. En die rennen uit naar 15 punten vastsprong. Ares bleef taai en bij de rest is het verschil 9 punten. Hier een mooie score, een dunk van Jamie Miller. Het vrije basketbal, dat komt duidelijk van de kant van de Ljouwt. Dus toch maar eens naar deze mooie combinatie. Jones op Moore, Moore naar binnen, shot Jamie Miller vrij en die maakt het allemaal een dunk. In de tweede kwart dan een goede fase van de Ljouwters. Een trijpunter hier weer van Greg Moore. 62-54 dan. Al mist Ares deze wedstrijd misschien wel wat te volle vrije worpen. Deze gaat erin van Bob van der Enden en brengt het verschil op 6 punten. Maar op de belangrijke momenten stiert Bergen op Zomer dan toch. Nou ik weer. Een steal. Slordig balverlies van Monroe. En krijgt van het vierde kwart nog even een score. Wat het verschil brengt op 10. Een trijpunter hier van Jordan Collins. Maar zorg even naar de verhelling. Maar hier is duidelijk te zien dat Arvin Slachter waarom komt op zijn eigen helte. Op de linie is waarom. Een foute beslissing, een ongelofelijke foute beslissing van de skiersrochters. En daardoor wordt het God Wolt zien. En kan Ares net wel rondkomen tot 4. En dat is het beslissende God. De Ljouters beginnen wat slordiger te spelen. Bergen op Zoom rint dan in de eindfase en in de laatste kwart nog uit naar een 83-80 vastsprong. Een terugtoewinning, oké, dat wel. Maar Ares wie alles behalve kansloos. Nee, het was niet eens nodig. Nee, ik denk dat het aan onszelf lag. Ik vond dat we heel slordig speelden. We hadden veel balverlies, veel makkelijke rebounds die we misten. Ja, en we kunnen onszelf verwijten, denk ik. Er lagen kansen. I told the team after the game, I said, this is open. They're going to come Thursday to Leeuwarden, and we're gonna win this game Thursday. En nu gaan we thuis winnen, dat lijkt me duidelijk. We kunnen hartstikke goed spelen. We hebben het bewezen tegen Den Bosch. En we hebben ook enkele momenten in deze wedstrijd. En we moeten thuis gewoon winnen. Als we thuis winnen, dan is er niks aan de hand.